Het heet een chest-to-ground burpee. Het is een crossfit oefening en je hebt zeg maar ook een normale burpee, alleen deze is iets lastiger uit te voeren dan een normale burpee. Nee, mensen zijn niet altijd heel enthousiast als ze het woord burpee zien staan en als ze moeten doen dan... nee. De meeste mensen worden er een beetje sip van. En, nee. Uiteindelijk wil ik zaterdag 17 oktober een poging doen om het wereldrecord burpees in 1 uur te doen. En mijn doel is om 1000 burpees te gaan behalen. Ja, het staat nu op 927 en het is een beetje te sprake gekomen door een collega die wat sapjes aan het doen waren. En die had het van een vriend gehoord dat hij het ook had geprobeerd. En toen was ik een beetje vol overmoed, had ik gezegd dat ik wel 1000 in een uur kon. En toen kwam ik erachter dat het record op 927 stond. Dus toen dacht ik, nu heb ik wel een uitdaging, maar toen ben ik gaan trainen ervoor en nu heb ik er de volste vertrouwen in dat ik het zaterdag ga behalen. Ik heb het nu eigenlijk 2 keer geprobeerd. De eerste keer had ik een 900 in volgens mij 54 minuten ongeveer. En nu de tweede keer had ik het wereldrecord is 927 in 56:43. Nu moet het nog officieel gebeuren voor het EGI. Hoe je het gevoel na de tier? Ja, het was wel, het is wel intens. Op een gegeven moment ben je er na 500, dan denk je wel van het is wel goed zo, maar dan moet je nog door een half uur. Dus dat was wel, mentaal was het zwaar, alleen uiteindelijk de voldoening erna is gewoon, is wel heel groot. Ja. Ik had alleen wat last van opgezette polsen en mijn benen die wat verzuurd waren, maar voor de rest kwam mijn lichaam er eigenlijk aardig goed vanaf. Door de dive is alweer aardig hersteld. Ja? Ja. Wel wat spierpijn natuurlijk, maar dat hoort erbij. We gaan een livestream doen op de Facebookpagina van CrossFit Drachten. Dus mochten mensen enthousiast geraakt zijn door het interview, dan kunnen ze allemaal kijken om zaterdag 17 oktober om 4 uur 's middags gaat het van start. Duizend keer rijden, dat is net hartstikke gek. Ja, dat zeggen de meesten, maar we moeten het toch gaan wagen zaterdag.